Buma Stemra haalt geld op voor het gebruik van muziek en betaalt dat vervolgens door aan auteurs. Maar hoe werkt dat nou precies? En wat moet jij hiervoor doen? Nou, dit moet je weten. Ik ben Martijn en we gaan de Melkweg binnen. We gaan het hebben over sampling. Want ja, wat is een sample nou precies? En mag je zomaar samples gebruiken? Ik denk dat daar heel veel vragen over zijn. En daarom is Daan van Buma Stemra aangeschoven en Sam, producer. En om meteen maar met de vraag te beginnen, wat is een sample nou eigenlijk? Het hele letterlijke woord sample, dan heb je het eigenlijk over een sample die zowel een opname van een oud werk gebruikt als dus ook de onderliggende compositie, liedje. Dan is het dus al belangrijk om het onderscheid te maken tussen de opgenomen muziek, masterside en de publishing side. Maar wat we in taalgebruik ook sampling noemen, is als je een melodie naspeelt. Dus dat je helemaal niet het oude opname gebruikt, maar dat je je eigen interpretatie geeft. Dat noemen we in de woordgebruik ook sampling, maar het is eigenlijk een interpolatie of een bewerking van een bestaand werk dan. Oké, er komen veel termen voorbij. Publishing, copyright, masterrechten. Hoe zit dat nou precies? Masterrechten betreft de geluidsopnames van een nummer en behoren toe aan een artiest, producer of platenlabel. De publishingrechten betreffen de compositie en tekst van een nummer. En die behoren toe aan de songwriter, tekstschrijver en wanneer je getekend bent bij een uitgever, ook de uitgever. Buma Stemra behartigt je publishingrechten, de masterrechten worden beheerd door Sena. Kijk, als je kijkt naar de muziekrechten, dan zijn er een heel scala aan muziekrechten, maar 2 belangrijkste rechten waar je rekening mee moet houden is wat we noemen de masterrechten. Dat zijn eigenlijk de opnames van een bepaalde versie. Dus iets wat op plaat wordt uitgebracht of als mp3 of de versie die je op Spotify hoort. Maar ook misschien de opname van een specifieke opname van een optreden. Het is echt die vastlegging, die versie. Die .mp3, .waf, zeg maar. Die versie. Maar daaronder ligt het auteursrecht, wat we ook wel eens publishing noemen of copyright. Maar copyright is ook heel breed. Het bestaat uit de compositie en de tekst. Dus de melodielijnen, het arrangement. Eigenlijk het liedje eronder. En dat liedje dat kan in heel veel verschillende masterversies zijn. Want er kan een reggae versie van zijn. Er kan een hardstyle versie van zijn. En een Frank Sinatra heeft hem gecoverd. Maar het onderliggende liedje blijft hetzelfde. Blijven dezelfde schrijvers en componisten. En dat is het gedeelte waar wij bij Buma Stemra mee bezig zijn. Waar je ook een stukje vaak van kunt krijgen als je een nieuwe versie maakt. Waarbij je een stuk van die tekst of die melodie gebruikt. En dan creëer je eigenlijk een nieuw copyright. Waarbij liedje in een stukje krijgt naast de originele schrijvers. Mits met toestemming. Mits met toestemming. Sam, vertel eens, hoe pak jij dat aan als je een track released waar je een sample in hebt gebruikt? Als je een plaat hebt gemaakt met een sample erin waar een label geïnteresseerd in is, maar je kan het natuurlijk ook zelf uitbrengen, dat is zeker vandaag de dag. In het beste geval zegt het label van, weet je wat, we gaan het helemaal voor je regelen en kan je lekker je handen ervan aftrekken. Die situatie bevind ik me gelukkig vaak in, dus dat vind ik heel fijn. Maar het is ook vaak niet zo geweest. En dan heb je eigenlijk 2 kanten die je op kan gaan. Of het label kan het voor je proberen te regelen. En als je bij publishing zit, dan kan publishing het voor je regelen. Het voordeel van als je publishing het regelt, is dat zij gaan proberen een stukje publishing voor jou over te houden. Dus die gaan in onderhandeling met de originele rechthebbende. En een label zou daar wat minder voor strijden, maar die zou in ieder geval het werk voor je uit handen nemen. En die zullen dan de originele rechthebbende van de sample gaan opzoeken via bijvoorbeeld de database van Buma Stemra. En die gaan proberen contact te leggen en toestemming te krijgen. Zo simpel is het eigenlijk. En dat is gewoon heel praktisch mailwerk en wachten op reactie en te hopen dat je er samen uitkomt. Als je dan een akkoord hebt op van je mag deze sample wel van ons gebruiken, dan zijn er ook weer verschillende mogelijkheden. De eerste mogelijkheid is dat je daadwerkelijk een originele bestand, de originele geluidsopname mag gebruiken in je eigen plaat. Dat is heel zeldzaam in mijn ervaring. Of is dat ze toestemming geven en toestemming verlenen voor het gebruiken van de melodieën en de teksten die zij geschreven hebben. Maar dus niet voor het originele geluidsbestand. En dan kom je in het vaarwater dat je de sample die je gebruikt hebt moet gaan naspelen.
En dat kan je zelf doen, maar je hebt er ook bedrijven voor. En als je dan het oude werk, nieuw werk hebt gemaakt, dan implementeer je dat weer in je project. En dan kan je het uitbrengen. En als je dus geen publishing hebt, dan kan je bij Buma Stemra ook informatie inwinnen over wie de rechthebbenden zijn om toestemming te krijgen. En eventueel, als je dus een stuk auteursrecht krijgt van de originele schrijvers, ook het aanmelden als een nieuw werk en daar de inkomsten op krijgen. Ja. Maar moet je elke keer toestemming vragen of zitten daar uitzonderingen tussen? In principe, technisch gezien, mag je in Nederland, als je echt een 1-op-1 cover maakt, heeft Buma Stemra van de Buma Stemra repertoire en leden en ook van alle zusters uit het buitenland die we vertegenwoordigen, een soort toestemming om dat vooraf te clearen als 1-op-1 cover. En dan geef je gewoon 100% van je rechten aan voor bijvoorbeeld de engelbewaarder. Maar zoals Sam, jij zal altijd iets veranderen. Eigenlijk wordt het dan altijd een bewerking. En dan moet je technisch gezien eigenlijk altijd toestemming hebben van de rechthebbende. Dus mijn advies is sowieso, tenzij je echt een 1-op-1 cover in dezelfde stijl maakt, altijd toestemming vragen. Ben je ook wel eens gewoon als boefje gedacht, ik ga gewoon en ik zet het online en toestemming of niet, wat gebeurt er dan? Komen ze dan achter je aan, politieauto's, worden er invallen gedaan? Heb je van die indianenverhalen wat er dan kan gebeuren? Ja, in alle eerlijkheid, toen ik begon met Bart aan Mr. Bell and Weasel, hebben wij ook inderdaad platen gesampled en die gewoon online gezet, zonder toestemming van de originele rechthebbende. We hebben het over 12 jaar geleden. Ik wist het ook niet beter. Ik heb tot nu toe nog nooit iemand achter me aangehad. Maar dat kwam ook omdat die platen die stonden toen op Soundcloud als free download. En daar luisterden een paar honderd mensen naar. Weet je wel? Dus ik denk niet dat ze daar heel erg over wakker hebben gelegen. Ja. Maar het kan natuurlijk wel. Ik bedoel, je bent wel auteursrecht aan het schenden in die end. En dat is strafbaar. Wat gebeurt er dan aan? Ja, in het meest relaxte geval klopt de originele rechthebbende aan en zegt, hey Sam, ik zie dat je een plaat hebt uitgebracht met onze sample erin. Want vaak vinden ze het helemaal geen probleem. Zijn ze alleen maar blij dat er een soort nieuwe versie, nieuwe exploitatie, nieuwe inkomsten ook voor de originele rechthebbende is. Een andere stap kan zijn dat het overal offline gehaald wordt. Je krijgt ook wel eens bericht dat je dan niet meer mag spelen live, maar dat is wel heel zelden. En in het ergste geval, bijvoorbeeld in Amerika kan je hele hoge boetes ervoor krijgen. Ja, dat kan tot in de tienduizenden, honderdduizenden euro's oplopen. En zeker als het al een succesvolle plaat is, geven ze je een boete en claimen ze je inkomsten. Dus dat wil je gewoon voorkomen. Hoe zit het dan met royalty-free sample packs? Mag je als je die gebruikt het gewoon crediten als eigen werk? Als er helemaal niks in staat over dat je het niet commercieel mag gebruiken of dat je niemand hoeft te crediten of dat het dus echt vrij is, dan mag je het gewoon aanmelden als eigen werk. En dat is vaak zelfs met vocal samples, stukjes tekst, hele herkenbare stukjes muziek zijn er tegenwoordig beschikbaar die op die manier gebruikt zijn. En dan mag je het gewoon als 100% Sam aanmelden. Wat wel zo is dat iemand anders kan ook diezelfde sample gebruiken en dan kan jij daar weer moeilijker zeggen, hey, jij hebt mijn werk nagemaakt, want dat komt dan uit die sample pack. Maar de keiharde praktijk ervan is, je gaat naar een website waar ze sample packs verkopen. Je betaalt 15, 20 euro voor die sample pack. Je downloadt hem, zit er een klein tekstbestandje in. En in dat tekstbestandje staan de eventuele regels omtrent het gebruik van de samples die in die sample pack zitten. Oké, bottom line, vraag dus toestemming van de rechthebbende als je een sample wil gebruiken. Wil je meer weten? Check dan meer video's in deze serie. Dit moet je weten.